De coronacrisis komt hard aan bij ouderen in Zeeuwse achterstandswijken. Het is donderdag 12 november, dit is Zeeland Nu. Ouderen vereenzamen, zien de verschillende wijkraden. Ongehoorzame Belgen ten spijt, de grens blijft open. En FC Twente is blij met de Zeeuwse inbreng. Dames en heren, goedenavond. Zeeuwse ouderen dreigen ernstig te vereenzamen. Uit angst voor een besmetting met het coronavirus komen ze haast de deur niet meer uit. Dat signaleren verschillende wijkraden in de armere wijken van Zeeland. En juist daar komt de coronacrisis sowieso al hard aan. Dit is een van de armste wijken in de binnenstad van Terneuzen. De angst voor het coronavirus zorgt ervoor dat veel mensen hier binnen blijven. Mensen moeten meer thuis blijven, binnen, in huis. Mensen raken daardoor meer geïsoleerd. De sociale contacten, wat eigenlijk heel erg belangrijk hier in de binnenstad is, ja, dat verliezen ze. Buurthuis De Triangel is dicht door de coronamaatregelen. Dat is jammer, want het buurthuis heeft een sociale functie. Het is toch even lekker even je bakje koffie kunnen doen, je praatje kunnen doen, de krantje lezen. Ja, nee, voor de binnenstad is dit echt wel een heel belangrijk punt voor iedereen. Ook oudere mensen is ook heel vervelend, want die zijn soms al geïsoleerd. Als je geen kinderen hebt of wat dan ook. Ja, het is gewoon heel erg vervelend dat we dat moeten horen. Angst, sociaal isolement en eenzaamheid dus in de Terneuzense binnenstad. Maar niet iedereen is bang. Ja, ik ben niet bang. Ja, tot ik het zelf krijg, hè. Het is een fraaie buitenlucht, hè, dus ik denk dat er wat mee zal vallen hier. Zijn er hier veel ouderen die niet meer naar buiten durven? Ja, best wel. Ja, jongeren ook eigenlijk, ja. Die niet naar buiten durven meer? Ja. En u? Ja, ik doe thuiswerk, dus ja. Vraag is wat er aan die eenzaamheid kan worden gedaan. We hebben ook al geopperd dat zeg maar, scholen, dat ze zeg maar, de ouderen kunnen gaan helpen. Of gewoon eens alleen maar om een praatje te maken. Maar wat is... Maar ook dat wordt moeilijk natuurlijk in deze tijd. Zeker, ja. Je moet af en toe eens eventjes aankloppen of eens even een praatje maken. En dan zijn ze ook weer tevreden. Hè, joh. Je vraagt gewoon alleen even hoe het met ze is. Ik praat erover verder met verslaggever Marcel de Kranen in Terneuzen. Marcel, hoe komt het dat corona harder aankomt in zo'n wijk achter jou? Nou, in de binnenstad van Terneuzen zijn natuurlijk best veel sociale problemen. Denk aan problemen met gezondheid, problemen met geld, werkeloosheid. En je ziet eigenlijk dat die sociale problematiek toeneemt door de coronamaatregelen. Mensen raken in een groter sociaal isolement. Geldt dan vooral voor ouderen. Dus door de angst en door de coronamaatregelen nemen de problemen toe. Maar dat lijkt me niet per se een Terneuzens probleem, toch? Nee, die eenzaamheid neemt ook toe in Goes en Middelburg, zeggen de gemeentes ons daar. En ook in het Vlissingse middengebied hebben ze last van de coronamaatregelen. Erg veel. Ze zijn geremd. Er zijn mensen die zijn angstig. Er zijn jongeren die zijn behoorlijk depressief in alles. En vooral veel eenzaamheid bij ouderen. Dat is goed merkbaar. En waar uitzicht dat in? Thuis blijven, geen contacten meer met anderen, geen mogelijkheden om je dagelijkse dingen te doen. Boodschappen halen bijvoorbeeld, het is heel vervelend. Wat is er aan te doen? Ja, er is van alles aan te doen. We moeten het zelf doen. We moeten mensen opzoeken. Wij zijn bezig geweest met een telefooncirkeltje te maken. Niet om 's morgens wakker te worden, maar om mensen met elkaar in contact te brengen. Als het nodig is, mensen begeleiden, doktersbezoek of boodschappen voor ze halen. Nou, het probleem is duidelijk, Marcel, natuurlijk, maar gaat er ook wat aan gebeuren? Nou ja, kijk, iedereen kijkt nu naar de gemeente in zo'n geval. Maar vergeet niet, ja, ambtenaren zitten ook vaak thuis. Die moeten thuiswerken, kunnen ook niet de wijk in. Dus die antennes, ja, die zijn even wat minder afgestemd dan normaal. Hier geldt eigenlijk een beetje wat je in de reportage zag. Zorg een beetje voor buurtgenoten. Kijk een beetje naar elkaar om in deze tijd. Verslaggever Marcel de Kranen in Terneuzen, dankjewel. De veiligheidsregio Zeeland reageert verbaasd op het gedrag van de Belgen die gisteren massaal naar onze provincie kwamen om te winkelen. Het kan niet zo zijn dat zij thuis niet mogen, dat ze dan wel in het andere land doen.
Daarmee doelt Lonink op het feit dat de Belgen in eigen land niet mogen winkelen vanwege corona en dat dus dan maar hier komen doen. Omdat de Belgen hier massaal de regels negeren, worden ze nu nogmaals op hun gedrag aangesproken. We zeggen 1,5 meter afstand, geen drukte en doe even niet aan fun shoppen. Als u een noodzakelijke boodschap heeft, omdat u dat alleen hier kunt kopen, dan is het prima, maar verder niet. De grens tussen de twee landen zal niet worden gesloten omdat er te veel woon-werkverkeer is in het grensgebied. De grootste zorgverzekeraar van Zeeland, CZ, verhoogt volgend jaar de premie met €8,65 naar bijna €130 per maand. De stijging komt door hogere medicijnprijzen, stijgende lonen en de vergrijzing. De premiestijging is hoger dan werd verwacht door het kabinet. Uiterlijk vandaag moeten alle zorgverzekeraars hun premie voor volgend jaar bekendmaken. Een 44-jarige man uit Nieuwerkerk moet voor het veroorzaken van een dodelijk ongeluk bij Cats 2 jaar de cel in. Dat heeft de rechtbank besloten. Ook raakt hij voor 5 jaar zijn rijbewijs kwijt. De man reed op 2 juni een 21-jarige motorrijder uit Kloetingen dood. Hij was onder invloed van alcohol en had zijn rijbewijs een paar maanden voor het ongeluk al in moeten leveren. Dat hij toch was blijven doorrijden, wordt hem door de rechtbank zwaar aangerekend. Een groep dierenartsen wil de damherten op de Haringvreter gaan steriliseren. Dat meldt Nieuwsuur. Omdat er te veel herten rondlopen op het eiland in het Veersemeer, worden de dieren nu afgeschoten door jagers. Maar daar is veel kritiek op. De provincie Zeeland moet de proef met de sterilisatie nog goedkeuren. Maar als het doorgaat, zou het om een wereldpremier kunnen gaan. Wanneer je een basisschoolkind bent, dan moet je de dag na Sinterklaas ook gewoon het schoolplein over kunnen en trots kunnen laten zien wat Sinterklaas voor jou gebracht heeft. En daarom zorgt stichting Sint Helpt dat kinderen van wie de ouders naar de voedselbank moeten op 5 december een mooi nieuw cadeau krijgen. En ik denk dat het heel belangrijk is dat juist voor deze kinderen er geen onderscheid wordt gemaakt tussen het feit of je ouders gebruik maken van de voedselbank of waar de financiële middelen wel zijn. De stichting zorgt ervoor dat 350 kinderen in Zeeuws-Vlaanderen dit jaar een mooi cadeau kunnen krijgen. Claudia Christiaanse uit Vlissingen heeft wat met boeken. Ze haalt ze met stapels tegelijkertijd in huis. En toch is het niet zo dat ze van lezen houdt. Het begon met 2 boekdozen en in een jaar tijd is dat uitgegroeid naar een collectie van zo'n 5000 boeken. Veel mensen weten haar te vinden. En ook van kringloopwinkels krijgt ze regelmatig dozen vol met boeken. Die krijgen zo'n groot aanbod van boeken dat ze het in hun winkel niet kwijt kunnen. En sommigen bellen mij dan op. Het leukste wat ik eraan vind is dat het bijna elke keer als je een doos binnenkrijgt is het gewoon net Kerstmis. Want je weet nooit wat erin zit. En wat ik ook heel erg leuk vind is als je weet dat mensen op zoek zijn naar een boek waar ze al een hele tijd naar op zoek zijn. Dat jij dat boek voor die mensen gevonden hebt. Het is inmiddels een uit de hand gelopen hobby. Die is ontstaan als afleiding tijdens een zware periode. Mijn moeder is een aantal maanden geleden overleden en daar heb ik een heel lange tijd voor moeten mantelzorgen. Dus was ik eigenlijk min of meer in huis, gekluisterd is een groot woord, maar ik was toch wel gebonden aan huis. En op deze manier kon ik toch mijn zin een beetje verzetten. Ik ken een boel mensen die bepaalde boeken zoeken. Dus ja, dat zat een beetje in de flow waar ik zelf in zat. En ik merkte al nagelang ik hierin verder ging, dat je gewoon een best grote groep kan bereiken. Dit was mijn niche, om het zo maar te zeggen. Dus ik ben er eigenlijk ingerold. Boeken weggooien doet ze niet. Het zijn allemaal grondstoffen en papier is bomen. En dan vind ik zonde om dat weg te doen. Dan denk ik, we moeten toch al met z'n allen een steentje bijdragen. Dan denk ik, als we het op deze manier kunnen doen, dat we het blijven circuleren, waarom niet? Pakt u er dan soms zelf ook een boek bij? Ik lees bijna niet, want ik heb geen rust in mijn hoofd. Dus mensen kunnen aan mij wel vragen van, god, ik zoek dit soort genres, dat weet ik wel. Maar ga me niet vragen waar het over gaat, want ik heb er de rust niet voor. Hoe raar het ook klinkt. Boeken kunnen worden geruild of gaan voor een zacht prijsje weg. Een deel van de opbrengst gaat naar Kika. Zo slaat ze 2 vliegen in 1 klap. Een nieuw boek is hartstikke mooi, maar dat kost toch snel al 20 tot 25 euro. Niet iedereen heeft dat. Het moet gewoon voor iedereen mogelijk zijn om, als je wilt lezen, dat je kunt lezen. En ik denk dat met deze setup dat wel kan.
Hij speelde dit seizoen tot nu toe elk duel voor FC Twente in de Eredivisie. Voetballer Godfried Roemeratu uit Oost-Soeburg ontwikkelt zich verder en verder bij de club uit Enschede. En de goede prestaties van de afgelopen tijd werden zelfs beloond met een plekje in de voorselectie van Jong Oranje. Het liefst had Godfried Roemeratu zich nu bij Jong Oranje aangesloten, maar helaas voor hem zit hij niet bij de definitieve selectie. Toch is het voor de 21-jarige middenvelder dé bevestiging dat het de afgelopen tijd erg goed gaat. Het is natuurlijk iets positiefs natuurlijk als je daar in beeld bent. En helaas, hopelijk volgende keer. Persoonlijk gaat het goed. Ik heb goede gesprekken, goede cirkel om me heen waarmee ik goed praat. En voetbalvlak gaat ook eigenlijk gewoon goed. Gaat steeds beter. Kan altijd beter natuurlijk. Maar ik ben goed op weg, denk ik. FC Twente staat voorlopig, net onder PSV en Feyenoord, op de 5e plaats in de Eredivisie. Dat is mede te danken aan trainer Ron Jans, sinds dit seizoen trainer bij FC Twente. Een ervaren trainer in de Eredivisie. En dat bevalt Roemeratu tot nu toe erg goed. Hij heeft echt een positieve energie in het team gebracht. En hij is, als persoon vind ik hem ook top. Zo een voorbeeld voor mij, denk ik, hoe hij met mensen omgaat en praten. En, dus dat heeft ons wel goed gedaan. In ieder geval, mij heeft dat goed gedaan. Ik ken natuurlijk sinds juli leer ik hem elke dag beter kennen. En een hele prettige jongen, maar erg introvert, rustig. Ook je ziet de emotie niet altijd aan hem af. Dat zit veel meer aan de binnenkant. Maar ook echt proberen om de beste Godfried Roemeratu te worden die erin zit. En dan moeten we hem soms nog wel eens wat prikkelen en wat uitdagen. Maar een hele fijne jongen. Ook al gaat het op dit moment erg voortvarend met de Oost-Soeburger, weten speler en trainer dat het nog altijd stukken beter kan. Ik wil gewoon zoveel mogelijk voetballen en ontwikkelen. Schieten op goal en assisten leveren. Dominant zijn, leiding nemen in het veld. Dat zijn dan wat dingen, wat ik zeg. Dat zijn gewoon ontwikkeldingen, zeg maar. Dus dat wil ik zeker, ja. Qua persoonlijkheid zal hij echt door moeten groeien. Nog meer initiatief nemen. Waar hij al goed mee bezig is, dat hij niet alleen paasjes geeft over 5 en 10 meter en korte 1-2'tjes. Maar ook eens een keer met een wat langere bal met name de spits aan het werk zet. Dat hij af en toe uit de tweede lijn eens een keer schiet of een steekpaas geeft. Bij het afronden had ik altijd het gevoel van nou gaan we afwerken. Maar je moet heel anders denken. Van nou wil ik hem erin schieten. En dat zit nog niet zo in zijn systeem. Maar we gaan echt super juichen als hij een keer een goal zal maken, hoor. Het begon wisselvallig vandaag met een paar buien. Maar na regen kwam vandaag gelukkig wel wat zonneschijn. Met heldere blauwe luchten en een westenwind. Morgenochtend dan is er af en toe zon. Gaandeweg de dag neemt dan de bewolking toe. En vooral morgenmiddag kan verspreid een bui vallen. Tegen het begin van de avond is het dan gelukkig alweer overwegend droog. Straks in Thuis in Zeeland gaat het weer over bijzondere woonverhalen. Vandaag het verhaal van Pedro, die zorgt voor veel tijdelijke onderkomens. Wij beheren op dit moment 335 woningen, appartementen door heel Zeeland en West-Brabant. Wij controleren alle woningen, even kijken hoe het met de bewoners gaat. En even controle of alles nog netjes is gebleven, of er geen schades zijn en of er geen gebreken zijn aan de woningen. En na Thuis in Zeeland krijg je het uitgebreide weerbericht van Jules Gernaert. En ik wens u alvast een hele fijne donderdagavond. Tot morgen.